Die drempel is toch nog wel moeilijk, blijkbaar. Terwijl het kan heel makkelijk wezen, er komt iemand bij in thuis. Ouden die minder dan 120% van de bijstandsnorm verdienen, kunnen onder oren voor de kosten van squalspullen of de contributie van de sportclub een beroep doen op Stichting Leergeld. De organisatie zocht zo'n kwad een verroring. Het loopt nou behoorlijk aan, het is echt mijn stijgende lijn. Ik ben er nou 8 jaar ongeveer aan het werk en ik zit alleen nog maar omheen groeien steeds. Maar de meesten weten dus nou beter te vinden. De meesten kennen hun verhaal, want het is net alleen nog dat ze een aanvraag doen kennen, maar ik hun verhaal doen. De directeur van de Dr. Teun de Vrieskwalle in Veenwouden zocht voor haar leerlingen de weerde in van de stichting. Nou, ik vind het heel belangrijk. We hier erbij bij die uit Boetelon kwamen, bijvoorbeeld die net zwemmen konden. Nou, zo'n zwemdiploma is best wel heel duur. Dat kon die ouders net betalen en wij als squallen ik net. Nou, die hebben eigenlijk gebruik maken van leergeld, zodat ze van squallen ook kwamen. Ze hebben alle jaar een zwemdiploma. En dat is belangrijk. Dan wil je net de werk bij een boeten sluiten, hè? En wat doe je om Stichting Leergeld om die drempel te verlegen? Lastig, dat is wel heel lastig. Het is toch wel, ja, we proberen natuurlijk bereikbaarheid, hè, mond op mond vooral, van ouders. En ja, en toch wel chantelitten van, kom op, de band had nodig, we willen graag de band helpen. En dan is het toch wel afwachten als ze dan wel komen. Nou, we hebben een contactpersoon, dat is Sigrid. En daar kunnen ouders bij komen, dat weten ik. En die helpt de ouders om de aanvraag in te vullen. Het vooral via de mail. Dus dat is zeker laagdrempelig, want meesten die vinden het toch ook wel moeilijk om de telefoon te pakken. En ja, met een intermediair, daar kennen ze hun gesprek vaak ontwan. Stichting Leergeld is dus onmisbaar voor leerlingen. Ja, en net alleen nog leergeld, maar ik het Sport- en Cultuurfonds.